En we beginnen met het bericht dat de medisch specialisten het oneens zijn met de directie van het CMC. De Vereniging van Medisch Specialisten in dienst van het CMC is namelijk zeer verontwaardigd over de directie van het ziekenhuis. De specialisten zeggen dat er bedragen moeten worden terugbetaald die eerder aan hen zijn uitbetaald. De artsen laten weten zich verraden te voelen door het CMC. Het bestuur van het hospitaal heeft besloten dat vergoedingen die tussen 2023 en mei 2025 aan de specialisten zijn uitbetaald, inderdaad terugbetaald moeten worden. En dat betreft een groot deel van de artsen, tenminste van de specialisten. En de bedragen kunnen oplopen tot 100.000 gulden per persoon. Volgens de specialisten misbruikt het ziekenhuis de huidige situatie en de wet die gaat over de LNT, dat is de wet op de normalisatie van topinkomens in de publieke sector. Dat gebruiken ze als excuus voor jarenlang financieel